Hogeschool. En wij doen mee aan de e-waste. Wist je dat grondstoffen die in jouw telefoon zitten slecht zijn voor het milieu? Wist je dat de kinderen worden gebruikt om grondstoffen uit de mijnen te halen? Wist jullie dat wij ook elektronica gebruiken tijdens het voetbal? Kijk maar. En de grondstoffen die in de apparaten zitten, die verpesten onze hele natuur. Wist je dat in een telefoon 46 verschillende grondstoffen zitten? Die we allemaal kunnen hergebruiken. Kunnen van die grondstoffen allemaal nieuwe apparaten maken? Nee. Breng je spullen niet naar de milieuschap, maar naar de Gravin van Rechterschool in Appeltern voor 8 april. Kijk, hier voeren we de apparaten in en stoppen we ze in de containers. Help Milieuday!